idee? Nou, als je kijkt naar dit gebied, nu lopen de flamingo's en zilverreigers en dergelijke. Je ziet dat het in het voorjaar in de herfst zijn hier wel honderden steltlopers. Nou, blijven die er of gaan die vooruit? Wat ook heel bijzonder is, nou, je ziet hier de bergen. Deze Salinja is ook een inzijgingsgebied. Van als het hard gaat regenen, dan zie je dit ook zo vollopen. Als die plannen veranderen, hoe is dan het inzijgingsgebied? Hoe is dan de hydrologie van het water? Misschien is het wel zelfs beter als je dieper gaat maken. Maar als je gaat bouwen, betekent het ook dat het water niet meteen de grond ingaat, maar dat het ergens naartoe stroomt. Dan stroomt het hierin. Dus ik denk met name bij Salinja's, en we hebben nu gezien dat nu in de afgelopen periode best veel geregend heeft. Gelukkig niet zoveel achter elkaar. Maar bijvoorbeeld bij Matthew was even de verwachting 150 mm in 3 dagen. Ik bedoel, vergeleken met Aruba en Curaçao hebben wij ook de regen net gemist. Maar wij kunnen die regen ook krijgen. Nou, wat voor effect heeft dat nu op zo'n Salinja? Nou, en dat is, wat gaat er met het slib gebeuren? En misschien zijn er een aantal dingen best positief. Ik bedoel, wij weten redelijk wat van natuur, maar een aantal van hydrologie weten wij ook weinig. Maar daarom vind ik het ook belangrijk dat er voor zo'n gebied een milieueffectrapportage wordt gemaakt. Is er een ander onderzoek gedaan of helemaal niks? Er zijn door de initiatiefnemer is er een ingenieursbureau ingehuurd. Die hebben een rapportje geschreven. Alleen wij zien daar geen onderzoek achter zitten. Als dat onderzoek voor ons overtuigend is, zo van, nou, dit zijn de effecten en zo, maar dat zien wij niet. Bijvoorbeeld geen hydrologisch onderzoek. En ook niet van, wat is de verandering van de steltlopers bijvoorbeeld. Nu bezwaar gemaakt, hoe lang duurt het voordat daar iets over bekend wordt? Ja, er kunnen een aantal dingen, of de OLB kan zeggen van, goh, we willen toch nog eens een keer naar die vergunning kijken. Wij kunnen de bezwaren ook intrekken. Dat kan alle kanten op. Belangrijk is denk ik van in deze zaak, maar wat mij betreft ook in nieuwe zaken, initiatiefnemers, vergunningverleners en een club als TINAPA, maar dat geldt misschien ook al voor een STCB, noem maar op. Wij zullen in gesprek moeten gaan van aan de voorkant. Wat vind je van die plannen? En dan kun je misschien kijken of je ook met elkaar eens kan worden. En dan hoef je niet bezwaar te maken en dergelijke. Dat doe ik veel liever.